Usuário na de 24 horas, feliz tarde. Nós aqui na seguro na Santana na praia, Dicon. Para sobra e manutenção de Santana aqui na praia, talaga hope de desejar. Tem nós bisa lugar ng graf ng praticamente quase of 5 hasta a cair em outro. Mata nang kota cresce, foio nang kota cair de begraf nang. E família da sinti que Santana de Praia não tem manutenção para o qual trata e graf não ser não querer que o hora tresina no último lugar de sossego e ainda não posso chegar na paz. Para Kiko, para sobre esta sushi, não tem manutenção. Da maneira que Santana aqui sempre da hora lubidar e bajele. Pensei nós aqui na água, para sobre família praticamente tá preocupar e tá sendo sumestristo para sua oma te sunco tá aqui dentro e cada viaja é Santana aqui de Lubida na uma Santana aqui tá é net de land de agência de auto net tegenover de caminho e na Santana tá é Santana que sempre da hora de Lubida lá que nós conversamos aqui para sobre seguro que se é nota algo bonita para a família mas tampouco na estão com a sociedade de Santana aqui. Boa tarde, conta-nos a boa preocupação. Mijn oma is hier begraven in de begrafenisplaats. Begraven van gemeente. Wij constateren dat de gemeente zijn plicht niet doet. De begrafenisplaats is helemaal onverzorgd. We weten dat een paar maanden terug de gemeente de begrafenisplaats heeft schoongemaakt. Ik zelf ben net met mijn moeder van Nederland gekomen voor vakantie. Ik en mijn moeder verzorgen de graf van mijn oma, net als de vorige keren in 2022 en 2021. We waren toen ook tijdens onze vakantie de graf van mijn oma aan het verzorgen, soms met mijn broer. We hebben toen voor 100 florien een truck met grindsteen laten komen strooien. De grindsteen zijn hele pad van mijn oma gelegd. En nu heeft mijn familie geconstateerd dat het weer onverzorgd is. Mijn moeder heeft al het onkruid en alle dode planten laten weghalen en harken. Mijn familie en ik verzorgen het graf van mijn oma. Ik en mijn familie willen dat andere familieleden van de overleden ook hun graf verzorgen. Maar dat gaat ook moeilijk als er allemaal fietsen, zwervers, tientallen flessen naast je graf liggen. En dat is de plicht van de gemeente. De gemeente moet zijn plicht doen. En dat is de begrafenisplaats verschonen. Bijvoorbeeld verven. De buitenkant van de begrafenisplaats is blauw geverfd. Van de buitenkant, maar de verf is weggegaan. Je ziet de blauw niet zo fel. En dat is hun plicht. Er moeten geen zwervers in een begrafenisplaats zijn. Dit is gewoon onacceptabel. De begrafenisplaats schuin links tegenover is veel beter onderhoud. De verf is netjes. Er zijn geen zwervers. Je kan er niet binnen wanneer je wilt. En we weten dat het van een stichting is. Maar zo moet de gemeente het eigenlijk ook doen. Deze week zeiden ze dat ze de begrafenisplaats hadden schoongemaakt. Maar ze hebben gewoon het vuil opgeruimd. Groot verschil. We gaan van onszelf elke keer als de zon ondergaat alle planten van oma's graf water geven met 3 jerrycans die we van mijn oom hebben gekregen. Maar zelfs voor ons is het werk veel te zwaar. Mijn oom heeft een plan om buiten van de begrafenisplaats aan de zijkant een watermeter te plaatsen. Op zijn eigen naam. Hij betaalt, hij regelt het en hij zet ook een slot. Voor te voorkomen dat de zwervers het kapot gaan maken. Mijn oom heeft zelf al die instanties benaderd. Maar iedereen doet moeilijk. Bij deze willen we laten weten dat je zo niet met dode mensen moet omgaan. Dode mensen zijn niet vergeten. Wij zijn erg teleurgesteld. Dankjewel voor het luisteren. Unieta seguro praticamente atrese sua preocupação de Lanti. Você escuta sua declaração, preocupar e está questionar também.
Nanta instância não concernin que tem que manter Santana a trobe tá volve lubidade de manter Santana aqui. Adicto não que tá dentro aqui dentro que também tá assim não costa tá laga bota não tirar atrás não tá assim não conan para trás já rolo desagradável. Nós está pedindo instância não é um que tá encargar para Santana limpe aqui na praia, por favor. É pessoa não que está aqui dentro, que está sossegando, não quer sossegar na paz, não quer sossegar limpo. E da pensei mesmo, a família não está desgostar de maneira com uma pessoa que está morta, está agora tratar. Não está para sobra, não morrer, e sei que nós temos que tratar de forma aqui. Meu nome é Leo German, atrás de câmera da Teodoro de Jong. Nós está para mim de notícia.